Dag Freddy, Freddy Bovee. Goedemiddag. Wetteraar in Gent. Een leuke zaak hier in het centrum van Gent. Gentse feesten staan op til. Dus leuk voor jou, hè? Volop, ja, volop. We zijn volop aan de voorbereiding bezig. Wat we doen natuurlijk in de House of Elliot, ons kreeftenfestival. Goed in 10 dagen lang, enkel kreeft, niks anders of kreeft. Ons groot succes. Daar zijn we sterk, hè? Ja, je bent er al een tijdje mee bezig, hè? Ondertussen 11 jaar en een half met het restaurant. We zijn gestart heel voorzichtig. Crocs, salades, pastatjes. Ondertussen zijn we gegroeid naar een volwaardig restaurant, vis, vlees en kreeftbereidingen. The House of Elliot, heel speciaal kader. Wat heeft u daartoe geïnspireerd om dit te gaan doen? Alles is begonnen met de passie mode, verzameling. Hobby, kostuumontwerp, theater. Hier en daar een bruidskleed daartussen natuurlijk. Kind heeft een naam nodig, een decor en dat zijn vertrokken, House of Elliot. Ja. Dus alles zweeft hier rond. Het gegeven fashion mode. TV-serie, Britse tv-serie, oh. Met Beatrice en Ellie. Of? Mrs. B en Avi, ja, klopt. Evangeline, ja. Is dat de inspiratie daarvoor geweest, voor dit hier? Helemaal volledig. Het verhaal is gewoon van twee jonge vrouwen, zeg maar, die gestart zijn, jaren 20, zijn eigen business. In die periode, Jean, mijn toenmalige vriend, twee jonge jongens, zijn we gestart met zijn opvolgers als de House of Elliot van de serie. Speciale keuken hier. Die mensen zaten in mode, zoals jij vroeger, hè? Hoe komt die passie dan van mode naar die keuken terecht? Bij ons was het gewoon, zeg maar, de gedeelde passie. Jean, de chef-kok, in hart en nieren en in buik vooral. Mijn verzameling mode ertussen was een heel mooie combinatie om het samen in woord en beeld te brengen. Dat is het. Naast dit hier heb ik ook nog tentoonstellingen van jouw spullen. En ik zeg maar spullen, dat is negatief eigenlijk, hè? Want dit is top wat jij verzamelt. Dank u. Het is gewoon, ik verzamel mijn belangrijkste periode 1850 tot 1920. Je moet een periode kiezen. Voor mij is het vooral te doen eeuwwisseling. Ik bezit toch in mijn verzameling een kleine 1000-tal verschillende kledingstukken. Gaande van ondergoed, bovenkleding, goeden, noem het op, tassen, waaiers, alle accessoires, die zijn aanwezig. Beetje van thuis uit meegekregen. Ik ken je van het feestpaleis in Beervelde. Was dat toen al het geval dat je die passie had voor die tijd? Ik was al bezig met het verzamelen van mode, theaterkleding zeg maar. Maar dan ga je verder, want dan krijg je een stuk van bij toneel een oud stuk. Hè, uit oma's koffer, klerenkast, weet ik veel, zolder, kelder. Wilt je niet verknippen, wilt je vrijhouden, wilt je bewaren voor het nageslacht misschien. En zo groeit toch maar die volledige volwaardige passie. Nu, de kreeften hier, moet zeggen, heerlijke keuken. Je hebt een couvertje al bij de Michelin-gids. Ja. Is dat even wachten op die ster? Sterren goed voor mij niet. Zoals ik al had aangezegd, van sterren mogen in mijn oren plakken, maar ik hoef het niet in de restaurant te hebben. Geen druk. Hoeveel couverts heb je hier? 38 personen, zonder terras. Wordt daar een selectie gemaakt? Iedereen kan hier binnen, of niet iedereen? Iedereen kan binnen. Iedereen die houdt van lekker eten en die houdt tussen oma's spullen, zeg maar, kan hier binnen. Bent hier ongeveer toch in het centrum van Gent? Weten de mensen al de weg ondertussen naar jou hier? We zijn vrij goed gekend ondertussen, ja. Na 11 jaar om hier zitten, zeg maar. Ook met de ervaring in het Vosken, 10 jaar erbij natuurlijk. Iedereen kent wel Fred. Op zijn baasplein. Op het zijn baasplein. Iedereen kent wel de garçon van het Vosken van vroeger. Hè? De vorige generatie, zeg maar. Want ondertussen, de generatie is toch verjongd. Klanten die bij mij komen, hebben gekend als Vosken als kleintjes. Dus het scheelt hem toch, ja. Freddy, we moesten het gesprek even onderbreken. Voor lieve dames die bij jou kwamen, goedendag zeggen. Ja, je gaat zeer goed om met je mensen. Ik heb ook wel een zwarte dag natuurlijk, of een mindere dag, maar dan ben ik misschien iets stiller. Maar ik heb krediet van mijn werk, krediet van mijn decor, krediet van House of Elliot. Ja, u werkt met uw hart, zo gezegd. Zeg het allemaal, hè. Ja, klopt. Ja. Belangrijk, hè? Zo, zeker belangrijk, zeker. Ja. Ja. Personeel vinden, is dat moeilijk in de huidige tijd? Goed personeel? Dat is een goed gezegde, goed personeel. Het moet vooral personeel zijn die op zijn gemak loopt. Die niet gestrest is van mijn lief die wacht, ik moet naar huis. Peter doet dat goed. Peter doet dat heel goed. Maar dat weet hij wel. Ja. Goeie kok ook in de zaak. Hè? Zeker en vast. Onze kok, zeg maar, onze Tom, die is nu 3 jaar bij ons in dienst. Ik mag toch eerlijk toegeven. Allee, eerlijk toegeven, zeggen met recht en reden. Zeer tevreden. Zeer tevreden. Mensen proeven toch een verschil, buiten vroeger. Het is anders. Het is nieuw, nieuwe kok, nieuwe smaken, nieuwe meer kruiding, noem het anders. Dus lekker eten in een mooi kader, uniek kader zelfs. Ik zie hier beelden staan van Josephine Baker. Ik zie hier pakken van Chanel staan. Iedereen kan te zeggen. Ik denk dat er maar één restaurant in België is die dat geeft. Klopt. Dat is ook een beetje mijn passie. Zo leef ik ook thuis natuurlijk, tussen de poppen en kleding. En, het is een verlengde van thuis.
Waarom Josephine Baker? Ik vind het altijd wel plezant als mensen het vragen. Gilles Amour. Ik had ooit een interview gehad voor mijn tentoonstelling in Oudenaarde. En die man zocht een titel. Zeg ja, ik zeg ik ga van mode, ik ga van mijn verzameling, ik ga van Chanel, van Josephine Baker. Zeg, en natuurlijk ook het restaurant, die toch mijn leven is. En als titel koos die man van Gilles Amour. Ik vond dat een prachtig, prachtig gegeven. Want het klopt. Vooraan in uw etalage staat er een foto van het kasteel van Josephine Baker. Ja. Ben je er ooit geweest? Nog niet. Staat op het lijstje natuurlijk. Hè. Maar tijd ontbreekt. Hè. Er zijn altijd wel in verlofdagen andere dingen te doen. Of ben bezig voor het theater. Of het is in de zaak wordt er geschilderd of veranderd. Ik ben er al een bezige bij. Ja. We spreken over jaren terug, hè, Freddy. Josephine Baker. Jaren voor je tijd. Van waar die passie dan ergens voor zo'n madame die dus jaren vroeger geleefd heeft dan jij? Showbusiness, respect misschien naar leven, de kinderen die ze geadopteerd heeft, gevochten voor de vrijheid van de, ja, zeg maar misschien onterecht, de zwarten is misschien verkeerd, nee, het is correct gezegd, de vrijheid van de zwarten. Ze heeft er toch voor gezocht dat zwarten ook konden op restaurant gaan, konden naar de cinema gaan, die toch, ja, een vrijheid hadden. Ja. Ja, je bent wetteraar? Helemaal, ja, uiteraard. Kan je wegsteken natuurlijk. Kunnen niet wegsteken, hoef je ook niet weg te steken, afkomst natuurlijk. Hè. Ja. Kom je dan nog in Wetteren? Geregeld. Ja, ik ben toch wekelijks van de 14 dagen in Wetteren, ja. Ik ken je een metekind van mijn neef, zeg maar, en daar ben ik heel graag mee op stap. Dat is mijn klein Chanelleken en dat is mijn kindje, hè. Ja. En je woont in Gentbrugge? Ik woon op Gentbrugge, ja, dat klopt. Ja. Is dat combineren, Wetteraar en Gentenaar? Tuurlijk dat. Maar ik ben ondertussen al een beetje meer Gentenaar of Wetteraar natuurlijk, hè. Maar als er iets gebeurt in Wetteren, ben ik er wel, hè. Kan je al een beetje Gents? Ik ben niet echt een Gentenaar. Nee. Ik vind, je kunt maar spreken als je geboren en getogen bent, zeg maar. Als je van dat vernieuwt, je gaat. Sommige klanken kent je, maar je valt toch door de mand. Hè. Ik ben een beetje naar boven getrokken om wat foto's te nemen in de hal van je trap naar boven toe. Ja. Je hebt daar nog ruimte boven. Je hebt daar nog plaats. Hè? Ga je dat op termijn willen uitbreiden of niet? Hier stopt het. Het is groot genoeg. We houden van kwaliteit, kwantiteit. Kan allemaal heel leuk klinken misschien. Ik zou misschien 10 jaar langer moeten werken dan een ander. Maar op die manier gaan we het ook vol en blijven het ook leuk en blijven we ook onszelf. Alles wat dan groter wordt, zeg maar, geeft meer miserie, langere wachttijden, de chef die gefrustreerd wordt. Nee, we gaan voor de service, voor de kwaliteit en dat is hier wel belangrijk. Ja. Zulk een trapje naar beneden, naar een mooi terrasje op de leien, uitzicht op de leien. Ja, helemaal correct. Ook beneden is er nog een tweede zaal. Een 16-tal personen kunnen er plaatsnemen daar beneden. En dan natuurlijk onze grootste troef in zomermaanden, dat is ons terras. Ja. Hoeveel plaatsen zijn daar? Een 20-tal personen kunnen we plaatsen. Heel beperkt, dus vlug heel bij zijn? Beperkt, vlug bij zijn. Eén strenge regel, spreken we nog op terras. Een uur is een uur, 10 minuten te laat is weg. Daar zijn we sterk in, daar zijn we streng op. Ik zal het zo zeggen, sterk is verkeerd woord. Daar zijn we streng op. Maar mensen, na al die jaren, weten het wel van als ik bij Fred reserveer op terras, op tijd zijn. Ja. Dat is belangrijk. Ik heb net een paar dagen terug de persconferentie gevolgd van de Gentse feesten. Hoe is dat respect van de stad Gent uit naar uw zaak? Ik moet zeggen van, ik vind het een beetje een dubbel. Naar ons zaak toe zijn er restaurants, laten ze precies een beetje links liggen. Er wordt minder, reclame is een verkeerd woord, er wordt minder over gesproken over de restaurants. Door de grote toeloop. Van mensen in de Gentse feesten krijgen we toch een vorm van een gratis reclame. En dat is toch mooi meegenomen. Ja. Kan die verhouding een beetje beter met stadden? Oh, ik vind dat het goed zit. Het zit goed. Ja. Christophe Peters is nu schepen van feesten geworden. Ja. Vroeger was dat sport. Jonge mensen, jonge ideeën, vernieuwing. Is dat een positief punt voor jullie? Dat vind ik zeker, tuurlijk. Ja, ik moet nu ook zeggen, Christophe komt hier wel vaker over de vloer. Altijd zeer enthousiast. En verjonging moet er zijn, hè. Ik ben niet alleen die er zo over denkt. Houd het toch een klein beetje voor de Gentenaars. Dat willen ze nu trouwens, hè? Ja, en wel juist erom. Dan blijft het toch ons Gentse feesten. We zijn nu middag, 3 uur ongeveer, denk ik. Ik zou moeten kijken. Vanavond weer een chef voor jou. Is het eigenlijk heel druk werk? Heel druk werk, natuurlijk is het druk werk. Ik ben er nog een hele dag bezig. Na de servies, alles wat klaar zit voor vanavond. Nog een ontspanningsgeheim, nog een crème gaan eten of nog een koffietje gaan drinken of een... Toch iets eten tussendoor. Waar doe je dat dan? In de buurtje? Er is maar één voor mij, zeg maar, als je dan toch moet reclame maken, dat is dan bij Damas, hè, op de Koren. Ja, doe maar. Nummer 1, ja, nee, dat is nummer 1 voor ijscreme. Hè. Ja. Lekker. Daar kan je van genieten? Daar geniet ik van. Koffietje, crème, rommelmarsje, zijn maar gerust. Ja. Dat is mijn ontspanning voor mij dan, ja. Okay. Ik wens je nog veel geluk, Freddy. Dank je wel, dat is heel sympathiek. Dank je.